Ik wist dat hij van Leonard Cohen was, maar de eerste die ik hoorde was van Jeff Buckley. Maar dat is al wel heel lang geleden, weet ik. Ik kende dat liedje allemaal heel lang. Ik vond het ook altijd al een heel mooi nummer. En er zijn, ja, het is zo vaak gecoverd. Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. Ik heb verschillende versies ook opgezocht op internet en geluisterd en hoe mensen, ja, verschillende interpretaties van mensen en zo daar mijn eigen draai aan geprobeerd te geven. Best wel moeilijk te volgen, een liedje, dit, qua tekst. En ik weet dat het origineel uit iets van 80 coupletten bestaat of zo. Maar ik denk dat het... Ja, het is voor mij gewoon heel belangrijk om echt mijn eigen gevoel, wat ik bij dat nummer krijg, dat gevoel erin te leggen. Naar mijn idee... is het een liedje wat gaat over het niet meer geloven in de liefde of dat gevoel heeft iedereen wel eens gehad natuurlijk. Dus ik heb dat een beetje aangehouden. En er zijn natuurlijk altijd, als je zo'n nummer hoort alleen al, dan dat je aan bepaalde dingen gaat denken die minder leuk zijn. Nou, dat zijn wat persoonlijke dingen. Oh, ja. Ik heb het wel voor iemand gezongen, zeg maar. Maar dat hou je liever voor jezelf? Ja. Oké. Nou, dat ook.